hoi, hoi Anne, dierenvriendje. Voor je lieve paard doe jij je stinkende best. Lieve Bella, ja zo heet ze, help jij met haar gezondheid en de training. Dat gaat niet vanzelf, het is heel veel werk. En ook niet gratis, en ook niet gratis, en ook niet gratis. Maar ga lekker zo door, Anne, je kan het, je kan het, je kan het. Want jij bent nu supertoast. Ja, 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 Anne, je bent nu super, super, supercharged. Supercharge your friend!